Ja, het gaat zeker nog wel ergens om, want iedereen wil zijn plakje hebben. En dus waren het eigenlijk die dat er een keer protesten kwamen. Want wat doen ze in Wurgen bij de SKS, dat weet dat we juster zat, dat we strafrondjes draaien op een IFKS-manier. En deze juryleden die je al hier in beeld zorgen, die hebben helemaal niks te doen. Ze hoeven nooit aan de bak te komen en ze hoeven alleen maar te zien naar een wedstrijd. Nou, je hoort een wedstrijd op de Lemster baai met een westelijke wind. Dus dat betekent 2 keer op en del die baai heen en weer. En dan zit er een prachtige kruisdraak in en dan moet je een beetje alleen maar aan de kant wijzen, dat weet je wel. En dus zagen ze alweer hun positie. Je zit er wat zijn, je zit snitslang waar. Zuidwesthoeken die zitten alweer wat bovenin. En die beziek je zo gauw mogelijk naar de midden te komen en dan naar de boetekant te komen. Of de valance of op een of andere manier naar de andere kant. En dan richting het strand. En daar feest de shot goed uit, want hij wil en echt goed staat. Nou, je bent een man die onderin ziet. Een hele mannen ziet het. Jan Wout ziet het. Drachten ziet het. Er ziet nog wat meer. En die bezochten derwij dan te komen te draaien bij het Zool, tot Zool heen, bij de Diek en dan voor te komen. En Bolzert zie het eigenlijk een beetje ongelukkig. Koer net achter Drachten grauw omhoog komen. Nou, maar ze maar een keer ree en dan komen ze ergens in de buurt van de situatie waar ze net wezen willen. Nee, het ziet de Bolzerters net mee. Hoe komt het dan bij de eerste tonnen? Ja, daar komt Snits al aan. En Snits is dan al de eerste. En die veegt alles weer aan de kant. En wij denken al dat er zien 4e oerwinning Heljesel achter in je valjes. En dan wordt het haast een unieke prestatie. Het weer er wel drok bij die tonnen trouwens. Daar wonen ze al een jaar om. Wat vreemd. Wat maak je bij die tonnen? Nou, Joure komt als tweede terug. En dan beziek het Jenne Wout erbij te komen. Komt de hele mannen er nog tussen terug. En we met Jereveen heen. Die met wachtje. Drachten met wachtje. Watsein met wachtje. Zuidwesthoek met wachtje. En die wachtje, ik wil heel geduldig. En dat hier goed komen kan. Want dan komt er Ljouwert aan. En Ljouwert hier al lang draaien kan. Je kent in het gebied tussen de tonnen en Hunsjen heel lang draaien. Maar hij draait niet. En dat betekent dat er al die oren aan de kant scoden. Die moesten weg voort. En Drachten moest hard boeten de boeikjes. En de onvermijdelijke onvaring die komt bij de Zuidwesthoeken. En toen wie het ineens een zee van vlaggen. En toen zei men net meer strafrondjes. Toen jij alleen maar geraas oeren weer op de schippen. Zo van, je moet aan de kant gaan en op die manier kunnen we absoluut net scootjes hielen. Nou, dat maakt de jury dan verder Joen Maruut. Nou, dan show je met de Hulleveld staat dat voortgaat. En dan hebben we weer een hele gewone situatie. Dat Tisserman voorop leidt, Douwe Visser. En de rest komt er achterom. Maar de rest, dat is wel spannend. Ja? Eerst Joure en Jennewoud zitten mooi dicht bij elkaar. En verderop de Lemmer. Hé, wat had die daar hingen? Wat vreemd. Een botje. Lepke. Wat is Epke? Nou ja, dan zullen onder invloed bezagen ze naar voren te komen en dan net meer om te denken. Want dat succes wie net voor hun weilen. Joure nog altijd voor op Jennewoud achter Snitson bij de onderste tonnen. En daar wie het een gegriem van je welste bij die tonnen. Ja, deze man kwam eruit. Maar dit soort situaties kom je niks in. En dit weer het definitieve einde van Bolzert in deze wedstrijd. Nou, ze hebben nog wel uitzield. Ja, dus ben ik nog wel naar voren kwam. Maar het wie overal hotspots in. En er kwamen nog meer reden vlaggen. Dus dat je Gerald Sjoggen. Kan wat zijn we nog krekboven krijgen? Kennen we nog krekboven krijgen? Ja, Bolzert kan net meer verder omhoog komen. En dat betekent dat die dan verder terug kennen. Ik zie weer een keer Joure Jennewoud. Ze bleun heel dicht bij elkaar zitten. Doe wie er nog wat meer wien. Er zou letter wat minder wien komen en dan veroordeelt het alweer. Maar Joure die gaat je mooi terug. De Snits hebben we dus even uit beeld laten. Want dat wordt zo vervelend. Dan daar komen de oormannen dan achterom. En de hele mannen die bloed keurig op het vierde plakje zitten. Die geen enkel probleem van die man. Die kon uitrennen op de rest van het veld. Maar die kwamen ik net dichterbij. Grauw wie je net de man. Bolzert wie je net de man. Nou, Jereveen en Grauw beide net. Ze komen hier al om de tonnen. Ze komen hier er nog achterom. Zo van, we moeten in de richting werden. Maar ik Bolzert net. Die komen net verder naar voren. En dat betekent dat voorin Douwe Visser aardig rustig ziek helikoer. Want hij weet dat bij de laatste wedstrijd als er minder wien is, dan kan het wel Hundel oors wezen. En hij wil graag van tevoren al de kampioen wezen. En het weer dan wel een mooie wedstrijd. Ja, als je hier joggen naar die man die zo mooi mijlkoor naar de dikte in en dan draaien. Johannes Meter van Lemmer gaat er al een beetje naar beneden. Want anders komt het erboven en dan moet het eronder draaien. En dan vindt er helemaal niks om. En Ljouwert komt in één keer naar voren. Stoot in één keer naar het vierde, zesde plak daar. Geweldige prestatie wie dat. Want zat tweede die wien wel vanzelf. En die orenskippen hier als maar wel les bij die tonnen. Want je mat daar eigenlijk net over stuurboord komen. Zie hier komt Lemmer in de problemen en wat zijn kan er niks aan. Want die komen er zien een beziekje al een beetje voor te draaien. Dan maar de Zuidwest ook er helemaal omheen. Wil zeggen ik nou het jocht op de Lemmer hier. En dan wordt er weer praat en dan wordt er weer scholden. En hier komt Jereveen voor de zoveelste keer in de problemen via Drachten. Maar de problemen die rapen ze eigenlijk zelfs op. Want ze komen hult niet door stuurboord
op die tonnen. Dat hij net. Hij komt alleen maar op bakboord, maar hij leidt Xavier voor. Hij zoekt nergens les van haar. Helemaal nergens les. Prachtig beeld van Snits. En die oren die zitten saddeun bij elkaar. Sabloed het alleer de hele wedstrijd dicht bij elkaar zitten. En nu is op een Nij-Jereveen weer het slachtoffer van wat ze bij die tonnen komen. Wat Lemmer en wat zijn even heuger komen. En Pieter Brouwer skraap je mat om bij die tonnen te komen. En wat had er in het hier omkloot verzeld. Hey. Joure komt dichter bij Snits. Is Utrecht op Jennewoord en die komt dichter en dichterbij. Merkwaardig is dat. Zou er nou wat in zitten? En ja, dan draait Snits ineens op Joure in het kruisrek. En dan leidt Jouwer voorop. Nou, dat is een unieke situatie. Die hebben we in 2012 dan net beleven dat dat gebeuren kan. En Schomar, de kamer uit de loft, die zei dat hier leidt de Jouwer vooraan. En dan komt Snits achterom. En zo hoe dat ik bleef in deze wedstrijd. Van die ene slag van Joure die wie helemaal genoeg om voor te komen. En om zelfs bij Snits nog verder in. Want die koer dat net meer aan. Dit is het beeld wat we de rest van de wedstrijd hier in Jouwer. En twee is dan Snits. En de rest van het spul maar reerde vlagjes achter elkaar aanzielen. En dan maar beziek je ergens tussen te komen. En dan weer een nieuwe protestsituatie te creëren. Het weer een beetje. Nou ja, Simone vertelt je maas wel goed de uitslag is. Misschien ik wel van de protesten. Het is een man die intussen dien had. Maar hij zegt alleen nog naar Dirk-Jan Draaienga. Dat is de enige in deze 14 dagen die de kampioen voorbij komt. Ik doe het al even, ja. Ja, we gingen geweldig aan de gang. En ik dacht dat er voor mij verdedigers zo. Maar misschien toch dat het bij het buiken beter weer. Maar ja, hij kreeg hem in en Jim ging direct rijden en hoe de andere kant en toen kreeg hij hem goed. Hè? Ja, we zitten wat achter hem en daar gingen we een beetje les van. Zijn nou ja, we gingen een godsje achter, dus draaien we voort, probeer je het maar. En hij zielde ik terug. Nou ja, dan moeten we misschien weer uitkomen straks. Lekker gevoel, hè? Ja, heerlijk. Ja. Zie je er wat in? Kennen de verlangens, kennen de net verlangens? Ja, nou, het liep dat er wat verlangens tippeltjes zo, maar we kregen op een gegeven moment Safol beter en hij dus minder. Nou, toen ging hem te pakken. In eigen plek winnen, hè? Ja, super.